Ja, het is de derde single die ik in 2014 gemaakt heb. Ik begon met Je bus in de wind, toen met Tranen in je ogen en dan nauwelijks opgedroogd of een nieuwe single als jij niet bij me bent. Ik zeg, dat wordt dit jaar weer tijd voor een nieuw album dan. Nou, dat gaat, kijk, we weten allemaal 3 singles in een jaar en 2013 pas mijn de 4e album uitgekomen. Ja, zo snel gaat dat niet. En kijk, je kunt wel gewoon liedjes schrijven. Maar goed, ik ben daar te kritisch voor. Het moeten gewoon goede liedjes zijn met een goede tekstinhoud. En ik wissel vaak af. Het is een wals, het is een luisterliedje. Ja, bijvoorbeeld het liedje maar goed, een up-tempo nummer. Het moet leuk klinken, het moet gewoon lekker liggen. Een goede tekst hebben, goede inhoud hebben en daar ga ik voor. Dat is toch het mooiste lied wat ik ooit gemaakt heb. Bij Elke van de Ster deed ik een wens. Ja, en dat is een liedje wat steeds elk jaar toch weer terugkomt. Ook bij TV Oranje ben ik natuurlijk enorm blij mee. Maar die heeft het toen het uitkwam, een jaar of 8 geleden. Ja, is het gewoon in heel het land op alle radiozenders. Het is heel veel gedraaid. Het heeft op nummer 1 gestaan. En dat is toch een liedje wat ook voor mij het mooiste liedje is wat ik ooit gemaakt heb. Zowel ook qua tekst. Ja, en ook de muziek is gewoon heel mooi. De wens dat het een heel vreedzaam jaar mag worden. Want goed, we zien allemaal wat er gebeurt in de wereld. Ja, dat mensen toch aandacht voor elkaar hebben. En goed, ik heb gewoon een hartstikke goed jaar 2014 gehad. En 2015 mag voor mij weer zo'n jaar worden. Maar gewoon voor alle mensen gewoon gezondheid natuurlijk. Dat voor iedereen heel belangrijk. Maar ook dat het gewoon een vreedzaam jaar mag worden voor iedereen.